Flevoland en duurzame energie zijn onlosmakelijk met elkaar verbonden. De windmolens zijn een vertrouwd gezicht geworden in onze provincie. En op steeds meer daken van onze boerderijen en bedrijven liggen zonnepanelen. Al tientallen jaren wekken onze windmolens schone energie op. Met dus ook een heel aantal zonnepanelen de afgelopen jaren. We kijken hoe we duurzaam warmte uit de grond, lucht en water kunnen halen. Om woningen en bedrijven uiteindelijk zonder CO2 comfortabel te kunnen blijven gebruiken. Omdat we onder de zeespiegel liggen, is klimaatverandering niet een ver van ons bedshow, maar een echte bedreiging voor onze toekomst. In 2050 moeten we als provincie, en eigenlijk als wereld, CO2-neutraal zijn om de schade te kunnen beperken. Daarom zetten we vol in op het verduurzamen van onze stroom en warmte. Tegelijkertijd zijn we een provincie van pioniersondernemers. Dus we zien ook kansen om er voor iedereen een mooie, schone en betere toekomst van te maken. Niet voor niets waren onze pioniers de eersten die startten met windenergie. Daarom helpen we, samen met allerlei partners, om onze inwoners en ondernemers te verduurzamen. Zodat iedereen kan meedoen aan en kan profiteren van de verandering die nu al aan de gang is. Kijk voor meer informatie op www.flevoland.nl. Daar krijgt Flevoland energie van.